Welkom bij het nieuwe programma Samenleven. Samenleven is een programma waarin wij allerlei onderwerpen in beeld willen brengen die te maken hebben met de samenleving. Vandaag gaan we naar goede kost en we gaan eens kijken wat is goede kost. Ik zie hier eieren, ik zie hier groenten. Ik ben heel benieuwd. Ik ga binnenkijken, want ze gaan vandaag de producten verdelen. En hier ben ik dan bij het verdeel- en uitgiftepunt van Goede Kost. We worden heerlijk ontvangen met een kopje thee en een lekker zelfgebakken cakeje. Dankjewel, Ellie. En ik heb hier aan tafel Edith Verkooyen en Ellie Punseli. En een van de anderen die ook met jullie de kar trekt is Eva. Nou, hartstikke goed. Ik herinner me jou, Edith, van 8 jaar, bijna 9 jaar geleden, dat jij tijdens een Meet & Match een pitch hebt gedaan over... Ja, biologisch gedeelde producten. Vertel eens eventjes, waar ging die pitch over? Jazeker. We waren met een klein clubje mensen, waren we op zoek naar nog meer mensen die samen met ons een voedselcollectief wilden oprichten. Want we misten eigenlijk een winkel of een gelegenheid waar je lokale en biologische producten kon gaan kopen. Ja. En was de bedoeling dat jullie dat met een groep deden die dan met jou die groep vormde? Of zouden andere mensen uit het dorp ook kunnen gaan kopen? In principe is het voor iedereen, voor heel gemeente Drimmen en ook mensen die er net buiten wonen. Die zouden hier ook producten van kunnen gaan kopen. En na die pitch ging je aan tafel zitten en konden mensen bij jullie aan tafel komen om mee te denken? Als ik dit zie, dan denk je van volgens mij is het wel een succes geworden. Nou, dat is ik denk heel goed uitgedrukt, Lilian. Ja. Vertel eens. Ja, nou, we zijn gestart. Mede dankzij de gemeente Drimmelen hebben wij subsidiegelden gekregen om de website op te starten. Ja, vanuit Samen aan de Slag toen nog, hè? Die werkt nog heel goed. Ja. Ja. En we zijn aanvankelijk gestart met 1 keer in de week, of 1 keer in de 2 weken... producten kon bestellen bij Goede Kost en kon afhalen. En ondertussen zijn we uitgebreid naar iedere week. Ja. Dat iemand dat je producten via de website van Goede Kost kan bestellen en kan ophalen. Ja, en we zitten nu in Lage Zwaluwe. Ja. Dus ik ga ervan uit dat het al veel uitgebreider is. En ik weet dat het nog verder uitgebreid is, want waar zitten jullie ook? Ja, nou, we zijn gestart in Maren en uiteindelijk zijn we nu met 4 afvalpunten. Dus we hebben een afvalpunt in Maren nog steeds bij de Liniehof. We hebben hier in Lage Zwaluwe bij de Domp een afvalpunt. In Ter Heide sinds kort een afvalpunt. Ja, leuk. Dat is een heel groot succes ook. Okay, en we hebben nog in Breda Noord een afvalpunt. Ja, die was er ook al wat langer. Hè? Die was al wel wat langer. Ik ben ook wel benieuwd, Goede Kost, daar hebben we het de hele tijd over. En ik kan me voorstellen dat de mensen thuis denken van, ja, wat is dat nou precies? Ja. Ellie, kun jij daar iets meer over vertellen? Ja, Goede Kost is dus een coöperatie, een voedselcoöperatie. Mm-hmm. En bij ons kun je dus heel veel verschillende biologische producten uit de streek kopen. Mm-hmm. Zoals je bijvoorbeeld hier ziet, groenten, heel veel groenten. Ja. Het ruikt er heel lekker naar. Ja, en ook echt seizoensproducten. Want dat is wat nu van het land komt, wordt vandaag geoogst en zit morgen in krat bij de mensen. En heb je dan, dat heb je soms ook wel eens, hè, dat je gewoon een kant-en-klaar pakket krijgt en zit er dan bijvoorbeeld 3 bloemkool bij, terwijl je helemaal niet van bloemkool houdt of zo. Dat is bij jullie niet, hè? Nee, daar is dus heel bewust voor gekozen dat we een webshop hebben waar je gewoon kunt aanklikken wat je wil kopen die week. Ja. Want inderdaad, dat is een soort verplicht pakket. Ja. En dan op een gegeven moment komen echt de bieten je neus uit. Ja. Maar bij ons kan je dus gewoon kiezen wat je wil en kijk je gewoon in de koelkast. Oh, heb ik nog eieren? Oh, nou, dan koop ik deze week eieren of niet. Hoeveel aardappels heb ik nodig? Een kleine zak, grote zak. Je hoeft ook geen lid te zijn bij jullie? Je hoeft niet iedere week te kopen? Nee, zeker niet. Nee, het is echt maximale keuzevrijheid. Het is echt een webshop en je hebt dan wel een account, maar je kunt gewoon bestellen wanneer je wil. Oké, ik kijk hier eens even rond, hè, en dan zie ik een ui en een pompoen. Nou, dat kennen we thuis allemaal wel. Maar een zoete pataat, wat is dat nu weer? Dat is eigenlijk een zoete aardappel. Oké. Ja. Oké, en ik zie er hier nog eentje, een alouette. Ja, dat is een bepaald soort aardappel. Oké. Precies. Ja. Maar we hebben inderdaad best wel producten die onder de vergeten groenten vallen bijvoorbeeld. Ja, ja. Zo verkopen we schorseneren.
Nou, die ken ik nog Van vroeger. De mensen van vroeger kennen het nog wel. Maar de jongere mensen hebben daar misschien nog nooit van gehoord. Maar dan denk ik van, ik kan dat wel nemen, maar wat moet ik ermee? Hoe maak ik dat klaar? Nou, bijvoorbeeld op onze website staan ook een heleboel leuke recepten. Mm-hmm. En anders is Google je beste vriend. Ja, want dan vind je tegenwoordig zoveel hippe recepten met juist ook wat meer vergeten producten. Dat is heel erg leuk. Ja. Edith, Goede Kost. Ja. Is dat een commerciële organisatie? Nee, integendeel. Nee, wij draaien puur en alleen op enthousiaste vrijwilligers en we hebben geen winstoogmerk. Het enige wat we hebben is op de producten zit een kleine marge om de huur te kunnen betalen van de afhaallocaties en van dit verdeelpunt. Om de bus te kunnen laten rijden. Ja, de website kost ook geld. Echt voor kosten die je maakt. Eigenlijk is alleen eigenlijk de kosten die we maken. Zeg maar. Klopt. Ja. En verder, wij verdienen hier helemaal niks aan. Het is puur vrijwilligerswerk. Ellie, kun je iets meer vertellen over jullie vrijwilligers? Ja, dat zijn er dus meer dan 60 inmiddels. Dat is een hele grote club. En heel veel van de vrijwilligers zijn ook klant. Hè? Dus die bestellen ook elke week, maar niet allemaal. En de vrijwilligers, de een vindt het leuk om naar de boeren toe te rijden. De ander vindt het leuk om hier af te wegen. De volgende die staan altijd op vrijdagmiddag enthousiast de kratten aan de klanten uit te reiken. Dus iedereen doet eigenlijk iets wat hij zelf heel erg leuk vindt en wat bij hem past. En mensen zijn gewoon ontzettend enthousiast over het vrijwilligerswerk bij Goede Kost. Ja, en ik begrijp dat er ook veel meer verbindingen ontstaan, hè? Ja, zeker. Ja, mensen weten elkaar te vinden, gaan met elkaar wandelen of eens naar de film, delen allerlei informatie uit, allerlei dwarsverbanden op gebied van duurzaamheid. Weten mensen elkaar te vinden en te inspireren. Dat is heel leuk om te zien dat er een hele grote, hechte club is ontstaan. Ja. En ik begrijp het ook gepensioneerden of mensen die misschien moeite hebben om in de arbeidsmarkt weer aan het werk te komen. Ja, van jong tot oud. Dus er zijn jongere vrijwilligers die bijvoorbeeld even uit het werkproces liggen. Bijvoorbeeld door een burn-out. En die hier hun werk weer opbouwen. En weer veel plezier krijgen in hun leven. Precies. Ja, precies. Ja, en gepensioneerden die gewoon hiermee echt een grote invulling vinden. Dus. Mensen thuis die denken van, hé, maar daar wil ik iets mee. Hoe gaan ze dat doen? Wat moeten die mensen doen? Ik zit thuis, ik ken de Goede Kost niet. Ik word helemaal enthousiast. Wat ga ik doen? Ellie? Nou, je kan twee dingen doen. Vertel. Je kan gewoon naar de website gaan en gewoon eens bestellen. Ja? En gewoon eens rondkijken van wat er allemaal in deze regio te vinden is aan groente, fruit, zuivel, bier, wijn. Ga maar door. Ja? Dus dat kan je gewoon eens proberen. Of je komt op een vrijdag hier een keer binnenstappen in Lage Zwaluwe en komt gewoon een keertje kijken. Leuk dat je hier op vrijdag ook zomaar binnen kunt lopen, maar kan ik dan ook dingen kopen? Kan ik dan zeggen van ik wil een kilo zoete bataat of zo? Nee, dat gaat dus niet. Het is meer om de sfeer te proeven, kijken wat jullie hebben, wie jullie zijn, hoe het voelt. Ja, en wat hier dus allemaal met de vrijwilligers samen gebeurt. En, en dan kan je gewoon eens kijken. En inderdaad, als je het leuk vindt om vrijwilligerswerk hier te doen, dan ben je van harte welkom. Kijk, die Ellie is het nog niet verleerd, hè? Gelijk de mensen thuis op te roepen en om klant te worden. Nou, je wordt niet eens een vaste klant, dat bepaal je zelf. Ja. En mocht je vrijwilligerswerk willen doen, ben je gepensioneerd of niet. Kan ook als je niet gepensioneerd mag bent. Mag ook veel jonger, hoor. Ja, mag ook veel jonger. Juist, ja. Dan ben je ook hier welkom. Ik wil jullie heel hartelijk bedanken, maar vooral ook heel veel succes wensen met jullie mooie werk. En voor jullie thuis, ik zou zeggen, ga naar al die dorpen toe. Zorg dat je je bestelling eerst klaar hebt, dan kun je het meteen ophalen. En tot volgende maand. Dankjewel.